Nou, dan heb je echt helemaal mooi gemaakt hoor. Hè? Ja? Ja, je ziet er helemaal knap uit. Ja, ik doe het ook vaak, maar ja, ik knips. Wat heb je mooie neus? Ja, ja. Wat heb je die hebben? Snap mooi. Detail, hè? And the grain was yellow. I do remember the kind of September when you were young and a carol fell. I do remember. Hier is nog plekje. Nou jongens, ik vind dat bij elke officiële gelegenheid, zoals een 60-jarig huwelijk, daar hoort natuurlijk een gedicht, tenminste dat vind ik. Ja, en uitleggen. En nou heb ik toen een paar maar 55 jaar getrouwd waren, heb ik ook een gedicht gemaakt. En toen dacht ik, weet je wat, ik maak er een vervolg op. Dus dat ben ik gaan doen. Maar ja, toen vond ik het toch eigenlijk niet leuk om alleen die laatste 5 jaar te pakken. Dus ik neem u mee, als u het goed vindt, naar een lang vervlogen tijd. 60 jaar geleden, dat is echt een eeuwigheid. Naar een tijd zonder computers, zonder iPhone, iPod of pad. Niemand had nog een mobieltje en nergens vloog een jumbojet. Kun je dat even voorstellen? Hey, nee. De jonge garde daar. Geen tomtom als je naar bed ging. Je moest naar Delft met een kompas. Je kon lang wachten op de metro omdat die er nog niet was. Er was zelfs geen televisie. Nog geen Bonanza, geen journaal. Geen Tante Hanni, Dappere Dodo. En helemaal geen 10 vertaal. En zo kwam het op een avond. Pa had toch verder niks te doen. Ma was sokken aan het stoppen. En toen gaf hij haar een zoen. Het werd vochtig in zijn ogen. En hij stotterde, Siska, wil je met me trouwen? En zij zei romantisch, ja. Dat ene desastreuze woordje had nou eerst eens nagedacht. Het gevolg zit in dit zaaltje. Dit is jullie nageslacht. Eerst kwam ik, toen kleine Willy. En toen kwam Ronald er nog bij. En de opvoeding van dat trio was een bovenmenselijk karwei. Ma was bang, die kleine Herman, die kent zijn eigen vader niet. Hij begint vast hard te brullen als hij hem na zoveel maanden ziet. Maar toen pa na maanden varen naar de kleuterschool toe ging, vloog ik hem zo in zijn armen, zonder enige aarzeling. Willemijn liep, toen ze 3 was, echt al als een dame rond. Met een hoed en hoge hakken, maar wel in de blote kont. En toen Ronald tv mocht kijken naar Rudy Karel met die aap, heeft hij wekenlang verdrietig liggen huilen in zijn slaap. Toen kwam de volgende generatie. Ik noem hem Ben, een Marcel, Sabine, Mirjam en Sascha, tjonge jongen van een stel. Hontenissenstraat nummer 19 en de ver omliggende buurt ruiken nog naar de bitterballen die jullie hebben gefrituurd. Weer wat later kwamen Ella Jane en Tos, dat is ook niet mis. En ik weet het zeker, dat Vin hier ook aanwezig. Er is geen mens die eraan twijfelt. Jullie houden van elkaar. We zijn heel trots op jullie. Inmiddels dus al 60 jaar. En dan komt het nieuwe gedeelte. Tot zover. Ja, maar er komt nog meer. Tot zover ging mijn gedichtje. Dat was alweer 5 jaar terug. En we mogen echt wel stellen, de tijd gaat veel te vlug. 5 jaar terug, toen woonde ma nog gewoon met pa in huis. Maar we merkten na een poosje, er was iets met ma niet pluis.
Maar ging steeds meer dingen vergeten. Wist soms niet meer wat ze had gezegd. Ze had steeds meer zorg nodig. En zo kwam ze hier in Smijtslaan terecht. Maar zal niet meer beter worden. Ze gaat steeds verder achteruit. En het is echt een klote ziekte. En er helpt geen pil of spuit. Maar gelukkig heeft ze pa nog. Die staat altijd voor de klaar. Met aardbeien, chocolaatjes, urenlang verwend hij aan. Ma beseft misschien niet goed meer wat pa nou precies bedoelt, maar de liefde die pa uitstraalt, zeker weten dat ze dat voelt. Pa, je verdient echt een medaille voor alles wat je voor ma doet. Liefdevol en zo geduldig, en ik weet dat het doet ma goed. Een 60-jarig huwelijk, daar mag je heel trots op zijn. Weet dat we alle hier aanwezig ook heel trots op jullie zijn. Oh, daar hebben we nog een cadeautje, toch? Unforgettable. That's what you are. Unforgettable. Though near or far, like a song of love that clings to me, how the thought of you does things to me never before. Has someone been more unforgettable? Zie je het met de mond geschilderd? Ja, ik heb wel geen armen. And forevermore, that's how you'll stay. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too. That's how you stay. That's why, darling, it's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable too.